Het actiecomité Alcoa wil dat Suralco alle chemische afval bij de raffinaderij te Paranam opruimt. De groep heeft gisteren geprotesteerd op het terrein van Suralco te Paranam. Het actiecomité eist ook dat de regering met spoed de gemeenschap informeert over het vertrek van het bauxietbedrijf en de voorwaarden als gevolg van het vertrek. De groep liet zich leiden door Wim Bakker, milieuactivist Erland Sleur en Safira Yesrun van The Next Generation. Sleur wees de aanwezigen erop dat tijdens het ontginnen van bauxiet Suralco veel chemisch afval heeft achtergelaten in Para. Dit afval is schadelijk voor mens en milieu. Het gaat niet alleen om die sludge daar in die mudlake, maar het gaat ook om PCB's. Dat zijn kankerverwekkende stoffen. En het zijn geen stoffen die afbreken. Ze blijven dus, het zijn POPs, persistent organic pollutants. Het zijn stoffen die in ons systeem blijven. En als die niet worden opgeruimd, blijven ze mensen kanker geven. Ook over 100 jaar, ook over 1000 jaar. En daarnaast heeft Alcoa een proces waarbij ze dus die briketten, althans dat is die. Bij het proces hebben ze dus, houden ze afval over. En in het afval zit er cyanide opgeslagen. Dus dat is een van die bijkomstigheden van het aluminiumproces. En dat hebben ze allemaal opgeslagen in dit soort toxische opslagplaatsen of pits. Ik heb dit allemaal net zo mooi verwoord op Facebook, dat je ineens op een gegeven moment het woord niet kan vinden. Maar in al dit soort dumpplaatsen, dankjewel. Een van de bewoners vindt het erg dat steeds wanneer multinationals activiteiten hebben ontplooid in Suriname, de plaatselijke bevolking de dupe wordt. Ze vindt dat de toekomstige generatie nu al bespaard moet worden van dit onrecht. Dit moet de aanzet zijn om nog voor onze verdere belangen van de Republiek, dat wij het gaan bewaken. Ik denk dus aan de Parakriek. De Parakriek, dat hoogstwaarschijnlijk ook vervuild is. En we willen graag dat er toch wel onderzoek komt naar het water. En dat de Pararivier ook hersteld wordt. Want zoals we weten is de Paradoorsteek aangelegd om de Akansuari te begeleiden naar de mijnen. Dus het heel ecologisch stroom van water is daardoor ontregeld. Maar ook de geschiedenis van dit gebied, de artefacten die onder andere hier zo zijn gevonden, de artefacten waar de oude nederzettingen waren van de inheemse. We willen ook graag weten waar zijn deze artefacten, waar zijn ze allemaal naartoe. Het is van de Republiek Suriname, het heeft allemaal te maken met de historie van het land. Een van de bewoners van Para die gisteren een actie heeft gevoerd bij de raffinaderij van Suralco. De actievoerenden willen dat de regering van de multinational eist dat alle chemisch afval eerst wordt opgeruimd voordat zij vertrekt.